Europa in de museum voor Europa. Te je go na Afrikaanse kunst je go zie in Europa. Ja, dat klopt. Vooral voor Nigeria. Na duizenden kunstwerken voor Nigeria in Europa. En ze vertikt dan moet af te geven. Want waarom? If they doet dat dan de museum de Malegi. Voor dit hebben ze niks. En ze verdienen groot geld, miljarden verdienen. Okay. So. Dus daarom ik Europa een zeer belangrijke rol voor go tegen een eenwording voor Afrika. Het gaat niet gemakkelijk zijn. Is dat dit hetzelfde als Lixa Ifsaja in Srana? Ook toe in Srana Jaso. Ook toe in Srana Jaso is je no eigenlijk min een tak politiek. Hetzelfde destabilisatieproces. Maar als masref proces ano in Srana wan ja. Alla sei pe kolonie voor den Europeanen de man etang aan de touwtjes trekken. Ja. Overal. Oké. Maar voor kombaka tapatori zou betaki voor a coöperatie. A coöperatie nou een organisatie die eluku en edu voor een klik naar ons refi internationaal. Want ik kan heug me eten in 1997 dat ik ben in Europa, in Nederland zo boem. Dan ik ben een interview af naar Radio Mart. Ja. En toen omroep een reporter bij actie taki fa ifeni dat hij een trabevolkingsgroep in Sranang ben bij een bedrijf en dan hebben ons alle dingen van Afrikaanse afkomst. Alle de Blakama. Uit dat bedrijf. Okay. En mijn antwoord ben dit aki na mijn bedrijf ama aben bedrijf policy if man vindt dat een bepaalde bevolkingsgroep in een bedrijf ama mag omdat na een bedrijf. En dat die ben kon boom aan een bepaalde smalek misrefi want de bevindt dat mi slijm maar ano slijm is slijm ano ben de dati asan na pis bewust worden be wan chakong na onder unulik afro in diaspora voor ons refi go ondernemen ons refi go do op een eigen bedrijf en dat tide u de ina gelegenheid op een coöperatie pe unu go ondersteun of go stimuleer ondernemerschap in Suriname. In Suriname onder den Afrikaanse Suriname. Geldt dat ook voor de Afrikaanse Suriname in diaspora? Ook toe in diaspora. Dus het is eigenlijk een internationale organisatie. Internationale organisatie. Ja. En uw steun bestaat waaruit? Sayodo specifiek? Want ja, waar landbouwbank ja zo pe. Ik want doen zijn kan voor zijn verschil bijvoorbeeld tussen uw BPU, BPU ja. BPU, dan bijvoorbeeld een organisatie als de Landbouwbank. Lekva mitakikba na een coöperatie. Sorry. En een coöperatie bestaat uit leden. Voorhans wil mektap de leden, we mektap sponsors, we mektap investeerders onder Afro, zowel nationaal en internationaal. Okay. Dat na eerste wang. Une denk ete go na banyi, omdat a gees na fu du usan ons refi. Yeah. En mi de overtuig dat if unu lek blaka u potu anu u bondru u focus dat u de in staat fu kan realiseren den doelen sang u stipel di a organisatie. Nu actie, die een formule, die een denken en anomi wang alle de jongeren zijn arke, alle de smasana de tevreden na situatie pedende, die een formule na een gedachte sanka yep mi fu broko free fu kon in een nieuwe mindshift.
A fossani fu kanko ina mindchef na bribi ini serefi. Je bedoelt in misreven. In you serefi. Eigen kunnen dus. Ja. Oké. En probeer fu sabi you serefi. Sabi je ze. Den bigi wan fu no taki know thyself. Dat na eerste wan sa e mus begin do. Okay. Te in fu kon sabi you serefi dat wan taki yogo onderzoek suma na you. Dat na mindchef. You na wan ching fu we tak jaso anana. You na wan ching Afrika. En te you confie tak you na wan ching Afrika. Dan door opoji you. Want je onderzoekt toch, want je gaat op onderzoek wie kan sap je schrijven. Dat je gaat onderzoek en dat je shitaki wielijk Afrika op de in staat voor ben schrijfgeschiedenis. Want bij de in staat, schrijfgeschiedenis. Schrijfgeschiedenis. Wij zijn de Ja, geschiedenis. schrijfgeschiedenis. Ja. In grondtapu. En ten grondtapu de accidents refitaki den sang undu in grondtapu teno ete de no man worden wijs. Ja. Sang afonderen sa opota grondtapu. Dus te ishi dati. Dat te isab dati. Dan not no ka hori you. Unu leki Afrikaan. If ouders leren wansani. Dan altijd we ta horen taki na mi bigis malermi. En we ta horen. Begrijp je? Dus man ook door een periode pe den bigis ma fu no schrefi den obe abi a occasie dati fu be ontwikkelde schrefi fu angating ating man o wan uden wan trating dan u schreef mus gos don no schrefi en dan u go denki sambunji atendis no wat aten zou den no we shitaki if den bigis ma uno if den kombaka den no man go mee in a grond tapu zou de no nanga a technology no. Dus dan in kanta hoor den orusani dat die ik tak je go door nanga den ontwikkeling even precies. Maar je chami go wan fasi wan hoorde man je farwan boto to. Ja. O de tapare fierto. Ja. De abe over tena houding voor de bidjes maar want dit is belangrijk. Mi persoonlijk en dan moet je me corrigeren als het niet goed is. Een van de problemen van onze jeugd is dat die discrepantie voor de bidjes maar voor UNO naar een werkelijkheid. Maar dat is nog maar de kwalijk, want ze zijn opgegroeid in absolute pijn en vernedering. Ja. Dus dat die me bedoelen per apranas fasi. Ja. Het is niet disrespect bedoeld, maar smaak me op net uit een traumatische ervaring. Ja. No, maar die boerij. Zuiver. Maar toch, dus maar naar je bigis paal. Ja. Ja. Van je go maar saati. Yes. Want ik kom het tegen. Ja, awa mooi tori. Daar heb ik laatst ube abi wan lezen ja zo. De effecten. Want we maken maar over trauma. Voor als slavernij. Maar we tak over het effecten. Ja. Omdat zij de onbigisma bem sana ini. En den tek den gewoonte voor als slavernij. En den ping bekend tot de eigene. Ja. En dan den proberen voor draag dat over die UNO. Maar UNO nou in een attentie we liep nou voor technologie. Nanga informatie in de voor feni. Dan u kan zien de infecten sang hoor UNO leki Nabaka. Afrikaan in diaspora abaka. Maar zowel in Afrika ook. Ja, klopt. Bijvoorbeeld, moet je een simpel voorbeeld. Luku, wam den tranga sani sang bemek Afrika ben tranga fosi. Na a eenheid, a saamhorigheid. A eenheid, na a saamhorigheid. Ubuntu gedachte of Ubuntu. Ubuntu. Ubuntu gedachte. Dat ben mek a ben tranga sos. If we go luku, misap tak tra christenen den of wil boma tak den san faden sande,
Go in a Bijbel, dat je ziet dat a gado voor de Israëlieten, a gado voor daarvoor tanga Jacob, schreef hij ben, die opdracht, dat je een volk de drape. De ab zo'n tranga eenheid, maar gona de minderi, dan go je voor deeltijd kon je den, omdat hij de in staat voor doen alles aan niet. Meneer Belang, ik ga je onderbreken. No cut me voor, nek me rond. De ab zo'n eenheid, dat hij alles aan zat, de wani, de in staat voor doen. En daarom heb ik het idee. De man tek uno, de man panja uno in grond tap. Ja. Zij je met me onderbreken, omdat het is interessant praten. En dit is dan weer een andere discussie waar ik het in het vervolg met u wil hebben. Ja. Dus mijn naam is verschiet in kruid, want je bent een bron van wijsheid. Ja. Maar wat er nog trouwens snel, want zo, vertel me morgen voor een coöperatie, materiële een coöperatie, dan zijn jullie bezig, want dat is jouw vrucht, dat is jouw wapen, dat is jouw drijfveer. Van hoe krijg je hebt sponsors nodig. Ja. Je hebt expertise nodig. Ja. Je hebt leden nodig. Ja. Wat voor leden heb je nodig? Wat voor sponsors heb je nodig? Wat voor expertise heb je nodig? Karkom. Oké. Een coöperatie, normaliter wordt iedereen lid van de coöperatie. Maar alleszins maar zij controleert voor een coöperatie. Abi know-how. Abi know-how. Dus in die zin dat je, if je in een coöperatie op een coöperatie voor stimuleren, empower Afrikaan Sranamang of Afro. Dus dat want dat je, moet je een simpel voorbeeld, mensen die aan neverheid doen. Maar ook mensen die kapitaal hebben. Dus alle lidsa ik kom, dat bakken in de duidelijk sang als maar dat ik doe. Dus kapitaal en productie heb je nodig. Dus we gaan produceren, we gaan fabriceren, want nu srana door een moment die pigron tapu no, en luku veel liever kwaliteit. Dus wie van coöperatie nanga anyong denki nanga anyong fasi voor product tapamara. Oké, dus om tot slot de coöperatie BPU wanneer fasi wanneer denki voor kon bakken tapamara voor kon doen orusani want dat orusani na terugnemen van alles wat van ons is afgepakt als Afrika. Zeg ik dat zo goed? Ja. Meneer Blank, ik dank u. Oké, dank u wel. Graag gedaan.